Koning Winter die heeft de afgelopen week al behoorlijk zijn tanden laten zien. En ja, wie weet wat hij nog meer voor ons in petto heeft. Voor veel mensen betekent dat sneeuwpret. Maar er zijn ook best mensen voor wie het vooral stress betekent of een hoge energierekening. Omdat ze in een huis wonen wat niet helemaal goed geïsoleerd is of waar tocht zit en noem het allemaal maar op. Gelukkig hebben wij in Zeeuws-Vlaanderen de 3 energiebanken van de 3 gemeenten. En die helpen mensen om wat te doen aan hun energieprobleem in huis. Die gereedschapskist van die energiebanken is inmiddels behoorlijk gevuld. En daarover ga ik in gesprek met Pieter Kolen en Niels Groot van respectievelijk de energiebank in Hulst en in Terneuzen. En die energiebanken die hebben inmiddels best wel veel mensen geholpen. In Hulst staat de teller op ruim 400 en in Terneuzen, die zijn wat korter geleden begonnen, op ruim 100. Wat zit er in de gereedschapskist van de energiebank in zijn algemeenheid, waarmee jullie mensen helpen om hun energierekening te verlagen of om het comfort te verhogen? De energiebanken hebben best wel een breedte gereedschapskist. Allereerst natuurlijk het allerbelangrijkste stukje gereedschap zijn onze coachingvaardigheden. Dat betekent dat we met mensen in gesprek gaan over hun energierekening en proberen te begrijpen hoe we best hun gedragingen en hun bewustwording kunnen vergroten om zodoende de energierekening te verlagen. Nou, concreet in de gereedschapskist zitten naast onze coachingsactiviteiten eenvoudige maar effectieve energiebesparende producten. Denk dan aan ledlampen, denk aan buisisolatie, denk aan radiatorfolie. Daarnaast een hele scala aan dingetjes die op een eenvoudige maar effectieve manier de energierekening kunnen verlagen. Meer weten of hulp nodig? Ga naar energiebank.nl voor uw gemeente. Ja, we werken samen met gemeenten en woningcorporaties in Terneuzen. En een belangrijk deel daarvan is financiële ondersteuning om onze kosten te kunnen dekken. En dat zijn dan voor een belangrijk deel kleine energiebesparende maatregelen. Maar het gaat iets verder dan dat. We werken ook samen om te kijken of we bewoners werkelijk kunnen helpen en onze informatie kunnen uitwisselen. Bij de woningcorporaties zijn we bijvoorbeeld altijd aanwezig op hun informatiemarkten voor hun huurders, waarbij we beschikbaar zijn om informatie te geven en om al dingen uit te leggen en alvast aanmeldingen te accepteren. En bij anderen zijn we ook bezig met speciale projecten om dat meer inhoud te geven. Ja, we denken bijvoorbeeld aan een project wat we momenteel met Clavis samen ondernemen. Dat is een buisisolatieproject, eigenlijk geïnspireerd op wat ook in Hulst al in het verleden gebeurd is. Ze hebben een flat waar behoorlijk veel mogelijkheden zijn om met buisisolatie de energierekening te verlagen. En dat bieden we dan voor de gehele flat eigenlijk aan, waarop mensen zich kunnen aanschrijven. En dan op een zaterdagmiddag komen we dat met z'n allen aanbrengen en aanleveren. Veel huizen in Nederland verliezen ongemerkt warmte via de cv-leiding op zolder. Zonde, want het kost energie en geld. Zeker op zolder lopen vaak leidingen die niet zijn geïsoleerd. Hier gaat continu warmte verloren. Met die warmte zou je je keuken kunnen verwarmen. De leidingen stralen warmte uit naar de koude zolder. Gelukkig is er een eenvoudige oplossing. Buisisolatie is goedkoop en makkelijk zelf aan te brengen. En de klusbus, wat is dat concreet? Geldt eigenlijk voor mensen met energiearmoede in een koopwoning. En waarbij de energiecoach vaststelt dat er kleine gebreken zijn die de coach zelf of de bewoner zelf niet kunnen helpen, maar die toch van invloed zijn op de energierekening. En daarvoor kunnen we nu sinds kort een klusbus aansturen die dit soort gebreken kan verhelpen en daarmee ook weer de energierekening kan verlagen. Nou, denk bijvoorbeeld aan een kattenluik, wat staat te klapperen in een deur en wat niet meer functioneel is. Of denk bijvoorbeeld aan een slecht functionerende raam, of een slecht sluitende raam, of een slecht sluitende deur die opnieuw afgehangen moet worden, of waar echt stevige tochtstrippen geïnstalleerd moet worden. En eigenlijk kennen we daarop geen grenzen, zolang het maar kleine klussen zijn die van invloed zijn, belangrijk van invloed zijn op het energieverbruik. Meer weten of hulp nodig? Ga naar energiebank.nl voor uw gemeente. Ten slotte hebben we ook naast die eenvoudige energiebesparende producten een witgoedregeling, zowel in Terneuzen als in Hulst. Die witgoedregeling verschilt een beetje tussen Terneuzen en Hulst, maar het houdt concreet in dat op het moment dat we vaststellen dat er een stukje witgoed, een koelkast of een vriezer met een hoog energieverbruik staat, we die onder bepaalde voorwaarden kunnen vervangen door een type dat veel minder energie verbruikt.
Wist je dat je best wel warmte verliest via de achterkant van je radiator? Gelukkig is er een simpele oplossing: radiatorfolie. Zonder folie straalt de warmte van je radiator ook naar de muur toe. En dat is eigenlijk zonde. Zoals je ziet, de muur achter je radiator wordt behoorlijk warm. De warmte verdwijnt dus in je muur. Radiatorfolie weerkaatst de warmte terug de kamer in. Het is goedkoop, snel aan te brengen en je bespaart je energie. Kleine moeite, groot verschil. Nou werken jullie ook samen zeg maar, in de hulpverleningsketen. Hoe werkt dat? En daarin zijn eigenlijk alle hulpverlenende instanties vertegenwoordigd. En dan praat je over ANZ, dan praat je over de voedselbank, vluchtelingenwerk. En de Energiebank heeft zich daar ook bij aangesloten. En ja, we hebben tweejaarlijks een bijeenkomst waarin we informatie uitwisselen. En daarnaast ondersteunen we elkaar ook in de contacten met de doelgroep. Ja, het zoeken naar de juiste doelgroep en het bekendmaken van onze activiteiten, dat is een belangrijk onderdeel. En die hulpverleningsketen is daar een wezenlijk onderdeel van, want die zit ook direct in contact met onze doelgroep. De mensen met energiearmoede, mensen met problematische schulden soms. En op die manier kunnen we direct eigenlijk via het contact met de mensen in huis aan de keukentafel die contacten verder uitdiepen. In deze video laten we zien hoe jij thuis eenvoudig energie kunt besparen. Als je je huis verwarmt is het de bedoeling dat het binnen blijft, maar een deur of trapgat kan ervoor zorgen dat de warmte verloren gaat. Een eenvoudige oplossing is dan om een groot gordijn voor de deur of het trapgat te hangen. Daardoor blijft de kou achter het gordijn. Op die manier voorkom je warmteverlies en bespaar je energie in de koudere dagen. We werken met vrijwilligers, zoals bekend, in heel Zeeuws-Vlaanderen. En we merken toch dat de afgelopen jaren dat het behoorlijk aantrekt qua interesse van bewoners. En we hebben daarvoor echt wel nieuwe vrijwilligers nodig om dat goed af te dekken, om niet de belasting te groot te maken natuurlijk. En het geldt eigenlijk voor heel Zeeuws-Vlaanderen dat we graag hebben dat mensen zich aanmelden om ook in een paar middagen per maand te ondersteunen in onze activiteiten. De vrijwilligers kunnen zich melden, ook via de website. Daar staat eigenlijk al informatie, daar kunnen gegevens ingevuld worden, maar er staan ook telefoonnummers die ze kunnen bellen. En dat werkt soms net zo handig natuurlijk. Die website is www.energiebank.nl en dan /Hulst of Terneuzen of Sluis. Oké, dankjewel.